Schoenenbedrijf Omoda stapt in de kleding. En het Zeeuwse bedrijf heeft daar flinke toekomstplannen mee. Maar daarmee verschuift de focus ook langzaamaan van de schoenen naar de kleding. En verder in het nieuws vandaag. Oude tijden herleven op de Oosterschelde. En hondje Louise is weer terug bij zijn baasje. Goedenavond. Na de flinke uitbreidingen van afgelopen jaren in Nederland en in Scandinavië is schoenenreus Omoda uit Zierikzee klaar voor de volgende stap. Vanaf vandaag verkoopt het bedrijf ook kleding. En het is een lang gekoesterde wens van het bedrijf die in een stroomversnelling is gekomen door de coronacrisis. Als bedrijf actief in schoenen, in de bredere fashionsector, speelt zoiets altijd wel in je achterhoofd. Maar dit is niet zoiets wat we heel concreet hebben onderzocht of whatever. Wat we wel zagen na de ontwikkeling als gevolg van het achterliggende jaar, een enorme shift naar online. En dat heeft er eigenlijk toe geleid dat dat hele proces in stroomversnelling is gekomen. Dat we dat goed met elkaar hebben besproken en uiteindelijk gezamenlijk de stap hebben genomen, besluit te zetten om die richting op te gaan. De focus komt hierdoor niet alleen meer te liggen op de verkoop van schoenen. Wij als organisatie hebben ons altijd gefocust op het product schoenen in combinatie met additionele manieren om te inspireren, tassen en accessoires. Maar op dit moment hebben we gezegd, als wij de stap willen maken naar fashion retailer, dan moet dat anders. En dan moet het op een andere manier dan de rest van de markt. Het moet onderscheidend zijn. Het moet ook klanten kunnen inspireren. En vanuit die gedachte gaan wij in de komende jaren echt de focus leggen op totale looks, de complete outfit. Dat doen ze voorlopig via hun webshop, waarbij ze zelf de complete regie in handen hebben. Het fotograferen en het stylen doen we allemaal hier intern op deze afdeling. Het is een heel nieuw team wat een paar maanden geleden uit de grond is gestampt. Alle outfits worden hier handmatig gesteld en ook gefotografeerd door onze fotografen. De visagie doen we hier, de modellen hebben we in dienst. Zo hebben we iedereen hier intern die samenwerkt tot die perfecte outfit voor de klant. Ook het distributiecentrum, waar alle schoenen binnenkomen, worden opgeslagen, verwerkt en verzonden naar winkels en klanten, moest worden aangepast. We zijn eigenlijk 1,5 jaar geleden gestart met de plannen voor dat we met kleding zouden gaan beginnen. En daar moest natuurlijk heel wat voor veranderd worden. We zouden eigenlijk eerst rond de tekentafel gaan zitten met elkaar. En eigenlijk een half jaar later zijn we gestart met de bouw. Eigenlijk hier in het distributiecentrum. Wat je hier ook kunt zien met de bouw van 2 verdiepingsvloeren. Die we echt nodig hadden om de verwerking aan te kunnen, de kleding te kunnen opslaan en te versturen uiteindelijk. Ondanks de rijke geschiedenis van dit familiebedrijf wat betreft de verkoop van schoenen, was het volgens Baan een logische stap. Voordat je zo'n stap maakt, voordat je zo'n beslissing neemt, bespreek je dat natuurlijk met elkaar. Het is een grote stap aan de ene kant, maar aan de andere kant is het ook een hele logische stap. En we verkopen morgen geen tuinmeubelen of zo. Het is wel iets wat in het verlengde van elkaar ligt. Dus dat gevoel voor mode, dat heeft er altijd wel in gezeten. Het hoort natuurlijk bij elkaar. Dus de familie heeft niet lang getwijfeld? Het was een natuurlijke, logische stap die door iedereen onderstreept werd en ook met veel enthousiasme werd gezien als een mooie volgende stap in de ontwikkeling van dit bedrijf. Om ook juist het DNA wat we hebben als bedrijf, dat Omoda DNA, op een hele mooie manier verder aan onze klanten te kunnen aanbieden. Vliegveld Midden-Zeeland bij Arnhem-Muiden wordt de tweede thuishaven voor reddingshelikopters. De Nederlandse overheid laat reddingsvluchten op zee voortaan uitvoeren door een Schots helikopterbedrijf. Dat bedrijf houdt Den Helder als hoofdlocatie, maar verplaatst de nevenvestiging van Rotterdam naar Arnhem-Muiden. Tot nu toe liet Nederland de reddingsvluchten door een Belgisch bedrijf uitvoeren. Het slopen van het testcentrum getijdenturbines bij de Vlakese Spuisluis in de Grevelingendam verloopt voorspoedig. Het testcentrum had Zeeland op de kaart moeten zetten als pionier op het gebied van getijdenenergie. Maar omdat de projectontwikkelaar geen geld had om verder te bouwen, wordt het nu gedeeltelijk gesloopt. Maar niet alles gaat weg, zo blijft de betonvloer liggen. Zodat ook later als er initiatiefnemers denken, wij zien daar toch wel brood in, dat ze daar iets kunnen neerzetten. Rijkswaterstaat wil de spuisluis straks weer gaan gebruiken voor de toevoer van vers water naar de Grevelingen. Wij hopen dat we, als we weer kunnen gaan spuien, snel kunnen zorgen dat de waterkwaliteit tot een bepaald gedeelte in de Grevelingen weer zal opknappen. En tegen het einde van het jaar gaat de spuisluis weer open. De politie is op zoek naar de bestuurder van deze auto. Die belandde vannacht in een sloot bij Noordwelle. Maar toen de hulpdiensten arriveerden, waren er geen mensen meer aanwezig. Even later vond de politie in de buurt van de auto wel een man die aangaf dat hij slechts bijrijder was.
De bijrijder was licht onderkoeld, maar hoefde niet naar het ziekenhuis. En van de bestuurder ontbreekt nog ieder spoor. De manier waarop de overheid omgaat met vuurwerkverkopers kan volgens Peter Traas niet door de beugel. Hij gooit daarom de handdoek in de ring en heeft zijn vuurwerkwinkel in Schravenpolder te koop gezet. Toen er eind vorig jaar een vuurwerkverbod werd afgekondigd, beloofde de overheid om met een regeling te komen. Daar wacht Traas nog steeds op en daarom is hij het vertrouwen op een goede afloop kwijt. Doordat hij geen vuurwerk mocht verkopen, maar wel al voorraad had en nu dus langer opslagruimte moet huren, staat hij al €30.000 in de min. Süßerchen, Süßerchen. Ja. Het vermiste Duitse hondje Louise is weer terecht en herenigd met zijn baasjes. Na 2 weken rond te hebben gezworven is de viervoeter weer waar hij hoort. Back in the family. It's undescribable. Sometimes we thought he is dead and now he's here. That's all we want. Everything is fine. Yeah. So as you see, he's also very happy and relaxed. Yeah. The sounds he makes show this. Martin was inmiddels al terug thuis in Duitsland toen hij vannacht te horen kreeg dat Louise gevonden was bij Dishoek. It was a very good feeling. First unbelief, then I saw the pictures and then I said to the girls, move, we must go collect our Louise. Yeah? And then here we are. En buiten een tekenbeet en wat minder vet op de botten verkeert Louise verder in een uitstekende gezondheid. De ouderwetse beurtvaart wordt weer nieuw leven ingeblazen. Levensmiddelen met een schip van de ene naar de andere stad brengen, zoals dat vroeger ging. Verschil is wel dat nu Zeeuwse streekproducten worden vervoerd en dat toeristen mogen meevaren. En daarmee herleven oude tijden weer een beetje op de Oosterschelde. Tussen de 15e en de 19e eeuw heette het de beurtvaart. Het was het eerste openbaar vervoer van Nederland dat mensen en goederen ergens heen bracht. Die tijden herleven nu een beetje, want deze zomer worden Zeeuwse producten vanuit Zierikzee naar verschillende plaatsen in de provincie gebracht. Ten eerste vind ik het leuk om te kijken, te onderzoeken hoe we dus kunnen naar een meer duurzame samenleving. Dus waarom niet die oeroude principes zoals zo'n schip, maar ook de wind, het getij gebruiken in plaats van overal vol gas naartoe rijden. En het ook doorgeven. Dus gewoon dit is natuurlijk een vak wat bijna ten onder is gegaan toen die schepen allemaal niet meer nodig waren. En ja, dit is een soort trots van me om dan toch die passie van het zeilen en het water door te geven. Aan boord allemaal Zeeuwse producten en toeristen die die producten ook mochten proeven. We hebben mosselen van Neeltje Jans, zeker Zeeuws gecertificeerd. Brood met Oosterscheldewater. Nou, we hebben lekkere biertjes, een wijntje, een appelsieder uit Zeeuws-Vlaanderen. Schipper Wiebe Radstaken heeft over de hele wereld ervaring opgedaan met deze manier van transport. Hij voer op de Tres Hombres dat over de hele wereld rum, chocolade en koffie vervoerde. Een schip zonder motor en dat hoopt hij met de Vrijbuiter ook te bereiken. Onze ambitie is om dan een elektromotor hierin te bouwen, de dieselmotor eruit te halen. Zodat we dan ook zelfs in de sluizen met het haven in- en uitvaren eigenlijk groen zijn. De beurtvaart klinkt ouderwets, maar volgens Radstaken heeft het zeker een toekomst. Alsjeblieft. We begonnen ooit met Tres Hombres met 1 schip en er varen nu zo'n 7 op de wereldzeeën. En ik dacht, ja, laten we dat hier in Zeeland ook doen met de streekproducten die Zeeland rijk is, maar dan ook het combineren met toerisme. En zeker met dit weer, is het natuurlijk niet altijd, maar is het een mooie combinatie om het nuttige met het aangename eigenlijk te combineren. Het plan is om deze tochten ook volgend jaar in de zomer te organiseren. ...50 tinten grijs vandaag, maar dan de Zeeuwse versie met regen en harde wind en maximaal 16 graden. Maar vanaf morgen wordt het weer langzaam beter, het wordt droger en verder richting het weekend ook zonniger en warmer. Maar niet meteen juichen, want het wordt niet warmer dan 21 graden. Maar goed, toch nog een beetje goed nieuws zo aan het einde van het weer. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.